every church. Want het is zeer belangrijk om te begrijpen wat is nalatigheid. Because it's really important to understand what Ja. is negligence.
En hoe weinig we gehoord geven aan wat het woord van God zegt. Punt 1. Ja? So, biblically speaking, negligence means that we don't obey the word of God. So Exactly. that is it in short. Exactly. En dan, hij zegt, elke keer dat we onze Bijbel openen, om ze te lezen, en het tegenovergestelde doen van wat we daar hebben gelezen, laten we zien dat we nalatig zijn met betrekking tot het woord van God. Every time we open the Bible, we read the Bible, but we do exactly the opposite of what we've just read. That is also negligence. Yes. Ja, dus dit is een definitie van wat de Bijbel zegt, wat is nalatigheid. So in this is deze a context. biblical definition of negligence. De volgende dia, Steven. En dan, zeer belangrijk. Really important. Hij zegt, het zal dan ook geen verrassing zijn als we voor deze nalatigheid een hoge prijs moeten betalen. The Bible says that it's not supposed to be a big surprise of what the price is of being negligent. Ja, want hij zegt, sommigen van ons lezen de Bijbel, Because some of us read the Bible, maar slagen er niet in om die in praktijk te brengen door niet te doen wat Jezus, onze Verlosser, ons heeft toevertrouwd. but we don't put this into practice. Maybe we're not putting it into practice willingly. Willingly, yes? We are willingly not putting it into practice, willingly not doing what Jesus said. And Jesus is actually our Savior. Dus eigenlijk, we slagen er niet in. Dus als we iets lezen in de Bijbel, So when we're reading in the Bible en wat we lezen komt niet in praktijk in onze leven, and we don't put it into practice, we slagen er niet in. Ja? Want Jezus heeft gezegd, ga heen en verkondig het evangelie en, bij elke volk en natie en stam. En als wij dat niet doen, dat is nalatigheid. yes, and we're being negligent because what we read in the Bible is that Jesus told us to do missionary work, to go and preach the word. But when we're not doing this, we're being negligent. Exactly. Nou, volgende dia, Steven. De Bijbel zegt dit in Mattheüs 25, vers 26. Matthew 25, verse 26. Maar zijn Heer antwoordde en zei tegen hem, slechte en luie dienaar. U wist dat ik maai waar ik niet gezaaid heb en van de plaats inzamel waar ik niet gestrooid heb. Dus Jezus zegt tegen iedere persoon die nalatig is in de werking eigenlijk van de Heer. So Jesus is saying to everyone who is negligent today, Deze woorden, these words: slechte en lui dienaar. wicked and slothful, lazy Zijn wij servant. dienaren van Jezus Christus? Are we Ja toch? disciples of We Jesus? zijn discipelen van Jezus. We zijn volgelingen van Are we Jezus. servants? zijn Are we dienaren followers van of Jesus? Maar we moeten niet slecht en luie dienaar zijn. But we're not supposed to be wicked, slothful, and lazy servants. Ja? Want uiteindelijk, Jezus zal deze woorden eigenlijk luid spreken tegen ons als wij nalatig waren geweest. Because if we're negligent, these are the words that the Lord will tell us. Volgende dia, Steven. Nou, laten we even snel de 7 verantwoordelijkheden van een brandweerman zien hier. So now we're going to look at the 7 responsibilities of a firefighter. Gisteren hadden we een thema, een onderwerp. Yesterday we had a topic. Wie van ons hier kan herinneren, degene die The people who waren joined us yesterday in de seminar gisteren online, in the seminary. de titel van gisteren. Do you Wat was remember de the titel van title of gisteren? yesterday? De 7 The 7
de 7 kenmerken van een ware discipel van Jezus. The 7 characteristics of a true servant of Jesus. Nou, hier zien we 7 verantwoordelijkheden van een brandweerman. And now we're going to look at 7 responsibilities of a firefighter. En in een andere context vandaag zien we weer 7 kenmerken van de christenen. And in the same context, we will notice the 7 responsibilities of a servant of Jesus. Yes. So, de eerste verantwoordelijk van een brandweerman is wat? So what is the first responsibility? Zij zijn ervoor verantwoordelijk dat de wereld niet... wacht even. Moet even terug. De brandweerlieden zijn verantwoordelijk voor het blussen van branden. They are responsible to putting out fires. That is number 1. Zij zijn verantwoordelijk voor het verlenen van eerste hulp. They are responsible for giving first aid. Ze zijn verantwoordelijk voor het verlenen van medische hulp. 3. They're responsible for giving medical help. 4. Ze zijn verantwoordelijk voor het onderzoek naar de oorzaak van de brand. The fourth one is that they are responsible to doing research on the reason the fire started. Wat moet een brandweerman doen? What? Onderzoeken wat is de oorzaak van het brand. So the firefighter has to do research on why the fire started. 5. Number 5, Zij zijn verantwoordelijk voor het monitoren van gevaarlijke situaties. they're responsible for monitoring or analyzing dangerous situations. 6. Zij moeten de mensen informeren over de brandveiligheid. They have to inform the people about the safety precautions. Yes? Thank you. Yes. Provide information Thank you, sister. on fire safety. Exactly. 7. Number 7. Hun primaire verantwoordelijkheid is om alle mensen in gevaar te redden. Groot en klein. The primary responsibility is to save all Everybody. people, everybody from danger. Hebben we gelezen en gezien wat is de verantwoordelijk van een brandweerman? So is it clear what the 7 responsibilities are of a firefighter? Geloven jullie dat deze 7 kenmerken van een brandweerman kunnen we ook zien in de leven van een christen? Do you believe that these 7 responsibilities are also responsibilities of a Christian? We zullen dat samen kijken, oké? Volgende dia. Hier komt de vergelijking, ja? So De this is the next vergelijking, slide. Ja? De kenmerken van een brandweerman vergelijken met de christen. Oké? Yes, so on this slide we see the responsibilities of the firefighter on the one hand and on the other hand the responsibilities of a Christian. Eerste verantwoordelijk van de christen. The first responsibility. Zij zijn Christian. ervoor verantwoordelijk dat de wereld niet verloren gaat. They are responsible that the world, the people, will not get lost. Zijn we samen? 2. Can you follow? Ze moeten de wereld medische hulp bieden. They have to give medical help to the world, En dat to the is people. fysiek, sociaal, mentaal en spiritueel. So it's physical, social, mental, and spiritual help. Dat moeten wij doen. These are our responsibilities as Christians. Zijn we samen? Do you believe this? Zien we dat terug in de verantwoordelijkheid van de brandweerman? So do you see the similarity with the responsibilities of a firefighter? 3. The third Ze one, zijn verantwoordelijk voor het werk van een medisch missionaris. they are responsible to do medical missionary work. Ja? 4. 4, Ze zijn geroepen om zielen uit het eeuwige vuur te rukken. they are called to snatch souls from the everlasting fire. En 5. 5, Zij moeten altijd op hun hoede zijn voor de valstrikken van Satan. they always have to be vigilant for the traps of Satan. 6. Ze moeten aan de wereld verkondigen dat alleen in Christus dat je alleen in Christus kan gered worden.
van de eeuwige vuur. they have to preach to the world that only Jesus Christ can save you from the everlasting fire. Exactly. 7. Number 7. Ze moeten samen met de ongelovigen de oorzaak onderzoeken die naar het eeuwige vuur leidt. Together with the non-believers, Yes. do research on the reason, no, the things that can lead you to everlasting fire. Exactly. Dus de oorzaak. So Okay? the reason, the cause. De cause. Yes. Yes. Oké, dus hier hebben we een beetje gezien, ja, de verschil of de vergelijking van een brandweerman en een christen. Yeah, so now we've seen both sides and we can also see the differences. Zo, de miljoenen vraag is, church, gemeente, So the big question is, hoe serieus heeft u de grote opdracht genomen? how serious are you taking this calling, this assignment as a Hoe Christian? serieus hebben wij grote opdracht genomen? How serious are you about this commission? Ik ga je vandaag een verhaal vertellen. I'm going to tell you a story. Een verhaal over een brandweerman. A story about a firefighter. Maar deze brandweerman was een nalatige brandweerman. But he was a negligent firefighter. Voordat ik deze verhaal ga vertellen, Before I'm going to tell this story, wil ik mevrouw vragen om iedere mens in deze zaal een papier te geven en een pen. I want to ask my wife to hand out a paper, a piece of paper and a pencil to everyone who's Snel. sitting in this Everybody. room. So Ook everybody, Steven en Also the iedereen media die achter team. de schermen zitten. Iedereen. everybody. Minasaku mirumang Naomi po duneumang. Turene din kwa yung papel kung pen. So Iedereen everybody moet een is pen getting en a piece of papier hebben. paper and a pencil or a pen. Ja? En op deze papier zou u op één kant uw naam schrijven, So on one side, you're going to write your name. naam, en de andere kant moet u 4 dingen schrijven. And on the other side, you're going to write 4 things. Dus schrijf eerst uw naam aan één kant So on one side, write your name. en de andere kant And on the other side, zal u schrijven 5 jaar. you're going to write down 5 years. Ja. 5 jaar. Ja? Ja. Yeah, so the De first andere thing, kant. Dus niet de kant waar uw naam staat, maar de andere kant. 4 dingen, inderdaad. yeah, so on one side you write your name, and then you Ja. turn the paper. Geef onze broeder hier ook, die is niet net binnen gelopen. Ja? Dus één kant uw naam. Heeft iedereen een papier? Deze broeder hier? Iedereen die in de zaal zit. Oké, ja, de mensen die online zitten ook. The Pak een pen en people papier. who are following us on live stream, Ja? I want to ask you also to grab a piece of paper with a pen or pencil. On one side, papier. you're going to write your name, Exactly. then you turn the paper, and the first thing you're going to write is 5 years. 5, yeah, 4 things. The first thing is 5 years. The second one, 25 years. This, oh yeah. Thing. Yeah? And the derde Yeah, the third thing, is, zeg dat, life sentence. life sentence. Life sentence. Dus condenación de vida larga. Ja? En de laatste is, zeg dat in het Nederlands, pena di morto, Doodstraf? doodstraf. Ja, death row. Ja? That In penalty. English, is That- that English in death row? That penalty, right? Death penalty, exactly. Tremendo.
Dus toen in die quattro Constantijnsgebied heeft iedereen die 4 dingen. So was it. Ik zal het nog een keer herhalen, maar luister goed. Bij tijd, hè? Yes, I'm going to repeat okay, it, but I okay, would need okay. more time. Zie je van je tempo extra If I can fenomenaal. get this extra time, it would be phenomenal. Alright. Promekos, bonombri bumbanda. Your name on one side, Ja? Dus je naam aan één kant. En die andere kant van de papier, and on the other 4 side, dingen. 4 things. De eerste is 5 jaar. The first one is 5 years. De tweede is 25 jaar. The second one is 25 De years. derde is life sentence. The third is life sentence. Levenslang, in Le- het Nederlands inderdaad. En de vierde en de laatste is And the fourth and last one doodstraf. is death sentence. Tremendo. Oké, dus iedereen heeft dat opgeschreven? So Yes? that everyone Okay. write this down. Luister aandachtig naar deze verhaal. So listen closely to this question. De verhaal vertelt het volgende. Sorry, listen closely to this story. Yes. Er was een verhaal over een ervaren brandweerman uit New York. There was once a firefighter with a lot of experience in New York. Een experienced firefighter. He was an experienced firefighter, Yes. and he was living in New York. Die in de rechtbank werd beschuldigd van grove nalatigheid bij het vervullen van zijn taak. He was accused of being negligent during his duty as a firefighter Exactly. in the courtroom. Yes. Aanklagers verklaarden dat hij zijn verantwoordelijkheid opgaf en de mensen van New York verraadde. The Get it? people that were complaining, they said that during his duty, he've given up on his responsibilities Mhm. with the consequence that a lot of people from New York Ella verraad nang. got Ja, zeg dat verraad, papiamento. Juist, betray. betrayed Yes. Door niet deel te zijn van de reddingsteam. these people from New York, they felt betrayed because he wasn't part of the team that were saving the Yes, people, de saving team. the saving team. Door zijn nalatigheid resulteerde dit in de onnodige en tragische dood van een gezin van 5. Because of his negligence, a family of 5 people died. Yes. De mensen die getuigen waren van de gebeurtenis, The witnesses of this situation, this happening, waren woedend en vonden het gruwelijk they were furious, Ja? and it was not done for them toen ze zich realiseerden dat de brandweerman in het gesloten hulpverleningsvoertuig was gebleven. when they realized that the firefighter was sitting in En de vehicle, the Ja? vehicle, en eigenlijk hulpverlenend vehicle, in an ambulance, for example. nou in de ambulance, het brandweerkar. Oh, he was sitting in the vehicle of the brandweerwagen. fire truck. Fire truck, thank you sister. He was sitting in the fire truck. Yes. En bezig was aan het testen van een nieuwe high-tech CD-speler. And he was actually just playing around with his new CD player. He was testing it. Waarvan hij beweerde dat hij het had gekocht als een geschenk voor de brandweercommandant. And he said that it was a gift to the commander of the firefighters. De brandweercommandant, luister goed. So the commander of the firefighters had onmiddellijk afstand van hem genomen immediately distanced himself en hem per direct oneervol uit het team gezet. and he
Dus let's say immediatamente voor je team. Ah no, mi sa che me non può vertale. Sorry. No, e non te vai molto lì, non da mi talento per vertale, mi sembra mi best. Dus hier romanen voor je delen te bong. Oké, met de strategie is een beetje kort, ja? Dus, He immediately took him out of the team. juist. In een verklaring In a declaration van de brandweercommandant zei hij, of the commander of the firefighters, luister goed wat de commandant zegt tegen deze man. and listen closely to what the commander Er zijn told this firefighter. geen woorden om dit grote verraad te beschrijven. There are no words to explain this betrayal. Van degene die ooit gezworen waren te dienen en te beschermen. From someone who've sworn to protect and serve others. Trainers goed je kijken, commandant Bisa. Everybody understood what the chief of commander said. Not in palabra para descrever, zijn geen There are no woorden. words to explain this or to describe this. De officier van justitie, The official, Justice? yes, voerde aan dat de brandweerman, he felt that the firefighter, ja, dat de brandweerman meer dan 3 minuten nadat hij ter plaatse was aangekomen, that when he approached dus hij the zat fire, eigenlijk in de wagen, so he was sitting in the fire truck 3 minuten lang, 3 minutes Ja. longer om een koptelefoon, to test ja, om een Headset? koptelefoon eigenlijk die hij had, een CD-speler. from the CD, his headphone. Ja, dus hij had eigenlijk een headphone en hij luisterde naar de headphone. He was listening to the headphone, Terwijl een gezin van 5 om hulp aan het schreeuwen waren om gered te worden. while a family of 5 were screaming for help. Vanaf de 6e verdieping van een gebouw dat volledig in brand stond. Screaming for help from a 6th floor of a building that was in fire. De verschrikte getuigen vertelden dat, The witnesses that were in shock, shock, terwijl de vlammen, luister goed, terwijl de vlammen de kleren van de moeder verbrandden, they told that while the fires were burning, de mother's clothing, ja, schreeuwde zij van angst en viel dood terwijl ze een baby in haar armen hield. Dus die beste man. Hij rustig. Oké, dus ik zal het nog een keer herhalen, ja? Terwijl de vlammen de kleren van de moeder verbrandden, While the fire was burning the mom's clothing, schreeuwde zij van angst en viel dood, from fear she screamed out and fell ja? inside. Terwijl ze een baby in haar armen hield. While she had a baby in her arms. De ontstelde getuigen merkten The witnesses that saw this, opdat de vader probeerde zijn 2 kinderen te bedekken by die the doodsbang waren, by the father tried to cover his 2 sons, terwijl hij zelf while he herself, werd him himself overspoeld in een zee van vuur. were under fire by Yes. protecting. Dit verschrikkelijke drama, lieve broeders en This zusters, terrible drama vond plaats in het zicht van de brandweerman. Vond plaats in de zicht van de brandweerman, came in the sight of this fireman terwijl hij in het hulpverleningvoertuig zat om de CD while he was sitting in the fire car. De advocaat zei niet dat de brandweerman onschuldig was, The advocate didn't say that he was not guilty, maar hij verklaarde wel but he declared dat de verdachte grote persoonlijke offeringen had gedaan. Offers. The suspect had offers. Ja, hij had heel veel offers gedaan om die CD-speler te kopen voor de commandant. He had offers to buy this CD for the
commander. En werd verwacht, dus de advocaat verwachtte dat de rechter hiermee rekening zou houden bij het veroordelen van de verdachte. It's so long. Crazy. Was dat duidelijk? Nee. Nee, oké, ik zal het nog Je een moet keer het herhalen. korter maken, anders Dus moet ik het de zoeken in mijn hoofd. advocaat van de The verdachte, lawyer of the suspect ja, wou dat de rechter rekening kan wanted that the houden, judge will have rekening kan houden met de verdachte, expected the judge to take an account and yes, door de CD-speler te kopen voor de commandant. to this CD play he brought for Want this hij had person heel veel offering because gedaan. he had a lot of offers. What he gave. Nu komt de miljoenenvraag. Now comes the million question. Als u de rechter was, If you were the judge, als u de rechter was, you were the judge, welke straf zou u de verdachte geven? what penalty would you give this person? Als u de rechter was, You were the judge. welke straf zou u deze verdachte Okay. geven? Which penalty will you give this person? 5 jaar, 5 years, 25 jaar, 25, levenslang life sentence, of doodstraf? or death row? Don't tell me that. Don't tell me. I just gave you a paper. You can mark it on your paper. Write it down. Write it down on the paper. Oké? Ja, is goed. So if you were the judge, what sentence would you have given this firefighter? And you're going to answer this question by writing it on your paper. Je heeft een papier gekregen, You got a paper, right? toch? Maak een vinkje bij de straf die u denkt dat het goed is voor deze verdachte. So write down the sentence that you think fits A fair the sentence. firefighter. A fair sentence. Een eerlijke Oh, a fair sentence. oordeel. Oké? Nou, de apostel Paulus zegt ons iets heel belangrijk in het boek van Romeinen. So Paul told us something really important in the book of Romans. Romeinen 10, Romans chapter 10, 13 tot en met 17. verse 13. Laten we dat To even 17. snel lezen. Volgende dia, broeder. Oké? Volgende dia. Laten we bij het boek van Romeinen gaan, oké? Romeinen 10, 13. Dit zijn de woorden van Paulus. These are the words from Nou, Paul. Paulus zegt, want ieder die de naam van de Heere zal aanroepen, zal zalig worden. Is dit een ware belofte? Is this promise true? Ieder die de naam van de Heere aanroept, zal gered worden? That whoever calls upon the name of the Lord shall Is dit be een saved? ware belofte? Is this promise true? Ja? Oké. Nou, hoe zal dit plaatsvinden? En iemand die ongelovig is of iemand die nog niet gered is. Hoe zal deze belofte plaatsvinden? So how does this promise work for someone who is a non-believer? Nou, Paulus gaat door met een reeks van vragen. So after this verse, Paul is going to ask different questions, Many questions. many questions. En vragen die we moeten eigenlijk, hoe zeg je dat? Pregunta dan wordt die reflexionari, wat je, Reflect upon. hoe zeg je dat? Overdenken teksten of versen. And these are all questions that we need to reflect upon. Hij gaat door in vers 14. So in verse 14, Volgende dia. Hij Next. zegt, vraag 1. Hoe zullen zij dan hem aanroepen in wie zij niet geloven? how then can they call on the one they have not believed in? Dus hoe kan iemand gered worden die niet gelovig is? So how can someone who is a non-believer get saved? En dan hij gaat naar de tweede vraag. And the second question is, En hoe zullen zij in hem geloven van wie zij niet gehoord hebben? and how can they believe in the one of whom they have not heard?
Ze moeten toch eerst luisteren. So they have to hear about En him dan pas first, komt geloof. and afterwards Maar hij believe. vraagt, But he's hoe asking, zullen zij in hem geloven van wie zij niet gehoord hebben? he's asking, how can they believe in the one of whom they have not De derde heard? vraag. The third question, En hoe zullen zij horen zonder iemand die predikt? and how can they hear without Hoe? someone preaching to them? De How? vierde vraag. The fourth question, Hij zegt, en hoe zullen zij prediken als zij niet gezonden worden? and how can anyone preach unless they are sent? Hoe kunnen de mensen geloven in Jezus Christus als wij iedere Sabbat in deze zaal blijven zitten? How can people believe in Jesus Christ if every Sabbath we sit in a Hoe building? kunnen zij geloven? How can they believe? Hoe kunnen zij gered worden? How can they get saved? Als wij zijn de instrumenten van de Heer die het woord moet verkondigen aan een wereld die verloren gaat. If we, being the instruments, don't preach to the world that is getting lost. Zijn we samen, lieve broeders en zusters? En dan Paulus gaat door. And then Paul Hè? En dan continues, hij zegt, hoe lief, hoe heerlijk zijn de voeten van hen die vrede verkondigen, van hen die het goede verkondigen. Hoe heerlijk zijn hun voeten, zegt hij. and Paul says in verse 15, how beautiful are the feet of those who bring good news. En dan hij gaat naar vers 16, volgende And in the dia. next verse, Volgende dia. and the next slide, En dan hij zegt, maar zij zijn niet allen het evangelie gehoorzaam geweest. but Jesaja- not all the Israelites accepted the good news. Ja, Jesaja zegt namelijk, Heere, wie heeft onze prediking geloofd? For Isaiah says, Lord, who has believed our message? Met andere woorden, wanneer we buiten gaan, In other niet words, when we're iedereen going zal, outside- zal geloven. Not everyone will believe. Ja? Of zal gehoord geven aan de woorden van Jezus. Niet Or will iedereen. put attention on the teachings of Jesus. En nu komt vers 17. And now Krachtige verse tekst. 17. En dan vers 17 zegt, volgende dia. En dan hij zegt, zo is dan het geloof uit het wat? Uit het gehoor en het gehoor door het woord van God. It says, consequently, faith comes from hearing the message. Hoe komt And iemand the tot message is geloof? heard through the word about Christ. So how can someone become a believer? Ja? Hoe kan iemand tot geloof komen? So how can someone believe? Door die tende. By listening to the Naar word. het luister, naar het hoor, naar het gehoor van het woord van God. Nou, wat betekent evangelisatie in één woord? What does evangelism mean in one word? Er zijn verschillende definities There van are het different woord evangelisatie. definitions of the word Maar ik evangelism, zal je één geven. but I'm going to give you one. Evangelisatie betekent in één woord Evangelism means in one word, liefde in actie. love in action. Dat betekent één van de definities dan van het woord evangelisatie. This is one of the many definitions of evangelism. Liefde in actie. Love put into action. Nou, lieve broeders en zusters, we moeten afsluiten. Maar Now we're going to close ik zal afsluiten met een paar vragen. with a couple of questions. Welke straf heeft u aan de brandweerman uit New York gegeven? Which sentence did you give to the firefighter of New York? Ik wil een paar mensen horen. I would like to listen to the Hoeveel? answers. 5 jaar. Oké, de broeder zegt hier 5 jaar. Uw broeder? 5 years. Niks gegeven. He Uw didn't broeder? give Ook a niks. firefighter sentence. Zuster? Levenslang, broeder? Life sentence. Niks. Nothing. Zuster? 0. 5 jaar. 5 years. Zuster Jenny? Niks. Broeder Steven? Nothing. Niks. Broeder? Nothing.
Taakstraf en therapie. therapy sessions and community work. Oké, Admira? Oké, Romano, volgen. Warli? 5 jaar. 5 years. Oké. Dus, broeder? Oké. So he's Nou, saying that Kijk hier, kijk hier, kijk if you hier. have the mindset of a worldly person, you would say life sentence. But as a Christian, you wouldn't condemn this person. Luister goed. Luister goed. Luister goed. Only God can sentence Nee, nee, people nee, like nee, this. nee. Dat is uw taak als rechter. Je This bent een was rechter. your task Hallo? as a Je bent een rechter. judge. Dat is je werk als rechter. So this is your work as a judge. Je bent rechter. You Zijn we are samen? judge. You are a judge. Dat is je werk. This is your work. Zijn we samen? Het heeft niks te maken Do met you christenen hier. understand? It doesn't have anything to do with the mindset or Dat is being a je Christian. taak als rechter. This is simply your job as a Zijn we samen? this is simply your task as Alright. a judge. Heel veel mensen heeft gezegd 5 jaar. A lot of people said 5 Netjes. years. Mijn broeders en zusters. Ben je eerlijk genoeg om jezelf de beoordeling aan de hand van dezelfde maatstaf te doen? Zijn we eerlijk genoeg? The way you've sentenced and judged this firefighter, are you honest enough to practice those same judgments on yourself? Bent u even stilgestaan bij het vreselijke dood en de lot van deze gezin? Have you stood still to the horrific way this family died? 5 mensen. 5 people. 5 mensen. 5 people Door een died nalatigheid because is dit gebeurd. of the negligence of a firefighter. Zijn we samen? Do you Heeft u understand? stilgestaan bij de vreselijke nalatigheid van de brandweerman? Bij het uitvoeren eigenlijk van zijn taak als brandweerman? Have you stood still on the negligence of this firefighter and that he didn't perform well? De vraag is, was hij loyaal The aan zijn question werk? is, was he loyal or faithful to his Was hij responsibilities? een loyale brandweerman? Was he a true firefighter? Helemaal niet. Hij No. was een Judas. He was a Zijn we samen? Jude, Judas. a betrayer. Ja, hij was een Judas. He was just like Judas. Hij was een verrader, een verrader die zijn werk verachtte, verraden. He was a betrayer Ja, and didn't perform well on his task. zijn handen waren bevlekt met bloed. His hands were in blood. Nu ga ik afsluiten. Were stained in blood. De Bijbel zegt ons, en dat kunt u zelf lezen in het boek van Ezekiel. So in Ezekiel, we're going to read in our Bibles. 3, schrijft het. Write this down. Ezekiel chapter 3. Vanaf vers 17 tot vers 21 kunt u dat lezen. Of de hele hoofdstuk. Ezekiel chapter 3, verse 17 until 21, but you can also read the whole chapter, starting from verse 17. De Bijbel zegt ons heel duidelijk, The Bible is really clear about this, wanneer de Heere ons heeft een opdracht gegeven, that when God has given us a calling or an assignment, a task, en wij zijn nalatig in die opdracht, and we are negligent in doing what He's onze asked of handen us, zullen bevlekt zijn met bloed. our hands will be stained in blood. En we moeten eigenlijk voor de almachtige rechter staan. And at the end of the day, we have to stand before the Almighty Judge. Volgende dia en dan gaan we afsluiten. The next slide, and then we will conclude.
Volgens mij, we komen bij zeg dat, Judas 1, 23. So Die we're moeten we- going to read verse 21. Ja? Nou, laten we deze even snel lezen en dan die andere en dan gaan we afsluiten. Ja? Okay, let's read from verse 10. Nou, Spreuken 24, 10 tot en met 12 zegt. And this is Proverbs chapter 24. So not Als u Ezekiel. zich in de dag van benauwdheid slap opstelt, is uw kracht beperkt, zegt de Bijbel. Luister goed nu. Red hen die opgepakt zijn om te sterven. Wat moeten we doen? So what do we have to do Wat moeten we doen volgens deze citaat? based on this Bible Deze verse? mensen redden. Dat is onze plicht. We dat have is to onze rescue taak. the people. This is our calling, our assignment, Ja. our task. En dan, hij zegt, wee als u zich afzijdig houdt van wie wankel ter slachting gaat. En dan hij zegt, vers 12, wanneer u zegt, zie, wij hebben dat niet geweten. Verse 12. Dat is de excuus eigenlijk die we altijd willen gebruiken. 12, if you say, but we knew nothing about this, this Huh? is a common thing that we say, a Ja. common excuse that we use. Zij, wij hebben dat niet geweten, zal hij die de harten toetst, dat niet merken? Zegt hij. Does not he who weigh the heart perceive it? Hij die Perceive uw it? ziel gadeslaat, zal hij niet weten. Nu komt het. Does not he who guard your life know it? Immers, hij zal een mens vergelden naar zijn werk. Will he not repay Iedereen. everyone according to what they have done? Iedereen. Everyone? Laatste dia. Laatste, deze niet. Juist, deze. Ga even terug. Die Judas 1, 23. So we're going to close by reading Jude, verse 23. In mijn werk? Juist, deze. Nou, dit is de roeping. This is our calling. Dit is de roeping voor iedereen in The deze calling zaal. for everyone in this room. Voor elke ware christen. For every true Christian. Dit is onze plicht. This is our Dit duty, is onze roeping. our calling. En dit is wat wij moeten doen. This is what we're supposed to do Zonder nalatig te zijn. without being negligent. Wat is wat de tekst zegt? What does the Bible verse say? Red anderen echter met vrees en ruk hen uit het vuur. U moet ook het onderkleed haten dat door het vlees bevlekt is. Dit is wat wij moeten doen. Ruk This de is what we're mensen supposed uit to be het doing. vuur, uit het eeuwige vuur. Pulling people out of the everlasting fire, snatching them out of the fire. En Judas heeft het niet over dat nu mensen zijn in de hel. And Judas is not saying that now People there are people burning No, no, no. in hell, Maar the judgment. But- die, zeg but dat, he's talking about the judgment. wie zoekt dat die bing? The judgment that is to come. De kan. Dus, lieve broeders en zusters, So, brethren, de nalatigheid Brothers and van de sisters. brandweerman. the negligence of the firefighter. Zien wij hoe nalatig wij als christen ook kunnen zijn. Did we see how negligent we, our Christians, can be? En als wij de taak van de Heer niet And if we doen are not doing zoals Hij task ons heeft gezegd that God om has te doen, given to us, the way that He told us to do it, zijn we nalatig net zoals deze brandweerman. we will be just like the firefighter who is negligent, En onze handen zullen bevlekt zijn met bloed. and that our hands will be stained in blood, Omdat we moesten eigenlijk de eeuwige evangelie verkondigen aan de wereld. because we were supposed to Maar dat hebben wij niet gedaan. give the everlasting gospel preach the everlasting gospel. Zo, ik wil eigenlijk broeder Steven roepen So om een I woord want to van ask gebed te doen. Brother Stephen to pray Om een woord van for gebed te us doen, even and with snel. us. Of de microfoon aan hem kunnen geven. Maybe you can give him a microphone Zodat we kunnen afsluiten met een woord van gebed.
so that we can close off with a word of prayer. En we willen de Heer vragen om niet nalatig te zijn, maar dat Hij ons een vurige geest te kunnen geven. And we want to ask the Lord to help us to not be negligent Zodat we- and give us a soul that is on fire Zodat we kunnen zijn werk perfect doen. to do His work. Yes. Amen. Laten we samen bidden. Let's pray. Ja, ja. Ja? Sí. Oké. Bueno, usted va a rezar, háganos manos cabeza. Let us bow our heads. Tada Santo, nos llamamos danke, Tata. Holy Father, I want to thank you Pa e tema jave, Senhor. for the topic of today Enquanto de evangelismo, about evangelism, nos tarea. our task. Tada Santo, nos mira com hopibianos porta negligente. Father, we've seen that we can be negligent E rende não, Senhor, tamuri. and that people are dying because of us. We say, Senhor, ave nos mire clacla também de Ezequiel. Father, we've seen this today clearly in the book of Ezekiel, Que hopibianos manang tamanchaku sanger. that our hands are stained in blood Pues nos pierda. because we didn't wake up others Si e rende não tamuri de nam picana. others that are dying in their sin. Senhor Tada Santo, nossa falha hopibiada essa aqui. Father, we failed over and over again. E nós pedimos aqui, Senhor, perdonar-nos por parte de And that's why we are asking you to forgive us, Revivar-nos, Senhor. revive us, Dá-nos espírito missioneiro. give us a spirit to be missionaries Assim que nós não te negligente mais. so that we are not negligent anymore, Pero que nós tomamos tarefa. but that we can take up our task, our duty, E assim na hacia obra que vayamos nos paz. and do the work which you've called us for. Danke, Senhor. Thank you, Father, Para o despertamento. for this warning, Yes. wake-up call, Sim. E também bencionar, seguir bencionar nosso Margenis também, Tata. and continue to blessing our brother Argenis, Podemos seguir que seminário de tudo dia não sobrar. who is doing the seminary about evangelism. Para você que dote com o Espírito Santo, tá? Give him your Holy Spirit, E nós também que receber. and us that will be receiving these Essa aqui messages. não é somente palavras só, These are not only words, pero que vira ação de nos vida, não? but that these words can be put into practice in our lives. Yes. Danke, Senhor. Thank you, Father. Nós te pedimos aqui que o perdão de nos falta em nome de Jesus. We ask this in Jesus' name. Amém. Amen. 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 Deus bendicionamos a cada igreja. Okay, God bless every one of you, E danke por poner atenção nele. and thank you for listening to the message.
me tem dom de profecia e te compreende misterio e tu ciencia. E se me tem fé de tal maneira que te move ser nada, mami tem amor, nada me dá. Se me entregar por mi propriedad, pa me donar e comer na cova. Se me entregar me curva pa guardo quima, mami no tem amor, no te sirve de nada. Amor tem paciência e carinho, no tem envidia, enta arrogante, no tá indecente, enta egoísta, no tá rencoroso, mata gozada em verdade. Eta tapa, eta querer, eta esperar, eta soporta, amor de prevalecer. Se me den dom de profecia e te compreende misterio e tu ciencia, e se me tem fé de tal maneira que te move ser nada, mami tem amor, nada me dá. Se me entregar por mi propriedad, pa me donar e comer na boba. Se me entregar me curva pa guardo quima, mami no tem amor, no te sirve de nada. Amor tem paciência e carinho, no tem envidia, enta arrogante, no tá indecente, enta egoísta, no tá rencoroso, mata gozada em verdade. Eta tapar, eta querer, eta esperar, eta soporta, amor de prevalecer. Sí, amor tem paciência e carinho, no tem envidia, enta arrogante, no tá indecente, enta egoísta, no tá guarda rencor, mas eta gozada em verdade. Eta tapar, eta querer, eta esperar, eta soporta, amor de prevalecer. Amor de prevalecer. Con mi Salvador a sufrir y con él a morir. Le dedica su cabeza pa' manera a mí. Si tapatur mi crimenan que me estará sufrir.
cruz, mía mira un gran luz, y me recibí Jesús su perdón. Mía vai con fe y haya perdón, besé mi por canta tristeza nunca por pagar mi debe de amor. Señor, me dá una mines, dá tu lo que me di. Na cruz, mía mira un gran luz, y me recibí Jesús su perdón. Mía vai con fe y haya perdón, besé mi por canta Minha vai com fé e arraia por dor, pensei me por canta Amen. Me quero invitar a de palanta para nós vai cantar nos cantica de entrada. So now we're going to sing 6:18. Seis, 18. Lanta para Cristo. Stand up for Jesus. And like I've said in the morning, feel free to sing in whatever language you want to. Maybe you want to sing in English, maybe you want to sing in Papiamento, in Dutch, in Spanish, in French. We will be singing in Papiamento. Are we ready? Everybody ready? Okay. Kailangan nos kanta junto. Lanta para Cristo, soldana di cruz, e gran bandera, lo bueno mester cae, di victoria pa otro, su pueblo lo ejiba, te oradura vence y Cristo exalza. Lanta para Cristo, trompet nanta zona, dilante ne batalla, dilante ne batalla, awor kuting mester, moso kuta di Cristo, awor mester marcha, tomando awor coragem e força para vencer. Lanta para
gloria pamayang anto e vencedor ng lo recibi corona y cunos rey eterno na gloria lo reina. En el momento aquí nos vai canta nos doxología, para así nos por preparar nos corazón para escuchar el mensaje de Awe. So now we're going to sing our doxology, and that is hymn 692. 692. Señor está en su templo santo. The Lord is in his holy temple. La nos reconocer que el Señor está en medio de nos. Señor, está en su templo santo. Señor, está en su templo santo. Laga nos queda que tú. Laga nos da que tú. Su dinanti. Señor, está en su templo santo. Señor, está en su templo santo. Señor, está en su templo santo. Nada nos queda que tú. Nada nos da que tú. Su dinanti. Silencio, silencio, dinanti Dios. Amén. Let's pray. Father in heaven, at this time, Lord, we bow down before Thee, acknowledging, Lord, our need of the Holy Spirit to teach and to hear Your word. Lord, please make us understand through the third person of the Godhead the things that You have for us today, and what already You gave us through the speakers and the Sabbath school lesson, Lord, that You make us understand, that You make us, Lord, obedient to Thee, to Your Ten Commandments. Oh, Father, this is not my time. This is Your time, and that only Your name be lifted, and not the name of man. Oh, Father, we give ourselves to Thee completely. In Jesus' name, amen. Amen. Op dit moment wij gaan de kinderen naar voren zo meteen roepen. Maar voordat wij dat doen, ga ik eerst wat mededeling doorgeven. Ik zal even het briefje, of kan je het op de PowerPoint? Ik pak even het.
Después que nos acaba, dus wanneer we hier klaar zijn, broeder Argenis zou graag willen met een groepje gaan evangeliseren. Als jij hier interesse heeft of zou graag deze Sabbat na de dienst met broeder Argenis gaan evangeliseren. So after the service today, the ones that are willing can join Brother Argenis to go and evangelize. Dus esa kita wata acerca brother Argenis of hermana Ana. So you can approach him or his wife, Sister Anna. Anto sinantaku bopor geef aan pabobay evangelisa. So that you can go together with them today to evangelize. Tambe después de servicio aquí, So after the service, nos yung tiki kos papasa e hammer de barrica. we have some food. Anto después de inter predikashi, rumanan po pasa den kusina. Itat yung pari ruman ko abing ko potluck tambe. So you can go in the kitchen and Anto I saw bupala that algo di bebe, di kom. to get something to eat and something to drink. Asin na tayo rebo po by evangelisa gerust ku brother Argenis. So that you are filled to go evangelize with Brother Argenis and Sister Anna. Ahora que nos tabang invita hermana Glenda kulobay na conta cuenta patur yuchi tikito nang mucha nang. And now Sister Glenda is going to tell the children's story. Dus met ja maki bij ture mucha chiquito nang. So I want to ask every little children to come forward. Bindilanti. Dan toer en vloer ta helemaal schoon. Koop op sintabouw. So the floor is clean. So you can sit down. Anto pe mama nang kayo chiquito tin stool lang di lanti. There are also seats in the front. But bring your children. Yeah. Yes. Goed zo. Zal ik het een bakje mensen doen, dan doe jij? Oké. Is goed, zal ik het doen hoor. Goedemorgen kindertjes. Goedemorgen. Of goedemiddag, is het al middag? Oké. En hoe heet jij? Zairo. Jamie. Oké. En hoe heet je? Jezus. Zo, goed zo. Goed zo. Zijn jullie blij vandaag? Zijn jullie blij? Weet je echt, ja? Weet je waarom je blij moet zijn? Vandaag is het Sabbat. Zeg het na. Sabbat. Sabbat, goed zo. Weet je, ik ga iets vertellen vandaag. Wil je echt een verhaal van mij horen? Willen jullie het horen? Wil je het echt niet horen? Helemaal niet? Ah, weet je, ik word een beetje boos. Vind je het leuk? Nee, hè? Dat ik boos word. Nou, goed zo. Kijk eens, luister even. Weet jij wat een missionaris is? Geen van hun? Oh, oké. Dus dan ga ik het papiaments doen en dan vertaal je het voor mij. Oké, voor degene die het wel begrijpen. Oké. Nou, zuster praat Nederlands, ik vertaal in het Antilliaans. Wat denkt u daarvan? Oké. Wat is een missionaris of een zendeling? Wat denk je ervan? Kiko een missionero of een zendeling? Wie kan de kinderen helpen? Wat is een missionaris of wat is een zendeling? Kempo Juda en Muchenang. Kento, alsjeblieft?
Bezoekers, iemand. Wie kan me vertellen wat een zendeling is of wat een missionaris is? Wie kan mij helpen vertellen aan de kinderen wat een missionary is of een... Niet op piano. Zendeling, zie we zien. Quem por je dame na explica muito nanco, met een missionair of een zendeling. Amen. Amen. Iemand die Goed gaat zo. om de woord van God aan Dus- anderen te preken. En zo net hadden ze een uitnodiging om samen met Argenis zo'n bezoek te gaan doen, toch? Oké. Wel, vanmorgen ga ik jullie vertellen dat kinderen ook een zendeling kunnen zijn. Dus een zendingskind. Awe me inte met wij konten bestaan ku umucha, tambe porta zendeling, hende ku tahibe palavra de Dios. Oké. Er was een meisje, ze heette Adriella. Kom mooi zitten, kom mooi zitten, Sat. Kom mooi bij tante zitten. Goed zo. Ja. Er was een meisje dat je moet je mooi ku llama Adriella. Oké, en toen Adriella, die moest ook, ze hield niet zoveel van praten, maar ze moest ook mee met haar ouders. En no tava te gusta papia, tampoco, mas ja, pero ita tinku pai ku su mayor nang. En iedere zaterdag ging ze naar de kerk met haar ouders. En toen turdia tava te wij misa ku su mayor nang. Weet je, ze zat ook in de padvindersgroep. E tava te tame den padvinder grupo. En een dag kwam de directeur van de padvindersgroep. Un dia e directeur di e padvinders grupa bini. Iela Bicele, Adriella. Oké. Jela Bicele, Sorry. De directeur vertelde aan Adriella. e directeur conta Adriela. Weet je, morgen moet jij voor mij gaan preken. Mayang abo tinku bai predica pami. Adriella zei, wat? Adriela Ik bisa preken? Adriela bisa wat ami preken. Ten eerste weet niet eens wat dat is. Na primeiro lugar então tani sa que aceita. Que tani fica. Anto me gusta, papia. Ante no gusta papia. Adriella ging thuis en zei, mama, weet je, ze hebben mij gevraagd om te gaan preken. Adriela vai casa, que ela bisa su mama, mama basakiko nang apidimi pa mi predicar. Pero a mí no por. Pero ami no, e kan dat niet. Mama zei, Adriella, Mama bisa Adriela, ga bidden vai a oração, en vraag God om jou te helpen. vai pedir Jesus para ajudar abo. Wel, Adriella bleef stil, Pero Adriela queda quieto, pensa, even, pensa. ela queda, zij moest nadenken. En toen zei ze, ik doe dat niet. En toen zei ze, ela bisa mi nota hasi ese. De volgende dag ging Adriella op school. E outro dia Adriela vai school, Kwam een vriendin van haar, een klasgenoot. então ela conta uma amiga, muito muito em sua classe. Nee, é amiga. Dus é amiga bem secadinho. Sua amiga bem cerca de Adriella, Adriella, ik ben bedroefd. E di, não compreende essa. E di, me tá triste, Adriela. Oké, wat is er? Vroeg Adriella. E Adriela punta aqui que te passa. Oké, de vriendin zei, ik ben zo verdrietig dat ik niet meer wil leven. Ela disse, me tá sina triste, comigo que viva mais. Maar Adriella zei, nee, dat is niet goed. Weet je wat? Jezus houdt echt veel van ons. E Adriela disse, não, é coisa não tá bom, moça. Jesus estima, echt. Oké. En toen zei Adriella, ik zal je vertellen hoe lief Jezus is. Y después Adriela Bicelo me contaba con amable Jesús, tá? Con amoroso Wel. está. Adriella ging verder vertellen en vertellen Adriella en vertellen en conté. haar vriendin. A Conté y su amiga, Zonder dat ze het wist, cinco estaba tasá,
was ze het woord aan God aan het doorgeven aan haar vriendin. Estaba ta contando over die Dios die forma ei. Dus was zij een zendelingskind geworden. Pues así na Adriela estaba ta you kuta evangelizar. Toen ging Adriela thuis. Después Adriela bij kas. Mama, weet je wat er vandaag op school is gebeurd? Mama, vos aqui pasa awe na school? Mijn vriendin die voelde zich zo verdrietig. Mi amiga tava te sentir assim na triste. En ik moest haar over Jezus vertellen. Então vai contar over die Jesus. Hoe goed Jezus is. Quão bom Jesus está. Hoe lief Jezus voor ons is. Quão amável e amoroso Jesus está para nós. En mama zei, wat? Então mama disse, Kiko? Heb jij dat gedaan? Ah, boas, je zei? Weet je dat het aan het preken was? Você sabe como estava predicando? Adriela bleef stil. Adriela queda quieto. Oh oh. Oh oh. Heb ik dat gedaan? Disse maar assim. Moet ik dat gaan doen voor onze directeur van de padvindersgroep? Disse me tenho bij para o diretor die nos padvinderij. Alleen dit deed mama. Mama sacudi cabeça visando. Sim. Toen zei mama, weet je wat Adriela? Ga gewoon weer bidden. E mama avisa Adriela, Adriela, reza. En Jezus zal de rest doen. E Jesus lo hasi sobra. En zo ging Adriela verder. Ze werd een zendelingskind. Anto asina Adriela ahasi e depois ela vira gente que evangelizar. En dat moeten wij ook als ouders doen. E como maior nós também tem quase assim. Dankjewel kinderen. Dank je mucho nang. Essa que estava a história de mucha. Oké, gaan we bidden? Nos da reza. Oké. Ja, kom. Kom schat. Kom bij tante. Kom. Dan gaan we... Binse ka tante pa nos Wat reza. zeg je? Wil je plassen? We gaan zo meteen plassen. Kom even bij mij. Kom. Nos da reza. Op reza pa. Nos da reza. Ja, dan ben je kom mee. Inse kami. Ja. Da. Esse. Esse. Da. Amen. Amen. Oké. Dankjewel hoor. Ja. Assim nós também por a deleitar de história e muito não há parte divino para a meinta. Sinta agora nós estamos passando comida e pão fresco que Deus a preparar a meinta para nós. Now we're going to get the fresh food and bread that God prepared for us this morning. Pensei me quer a chamar dilante nosso pastor So I want to ask our pastor, Sebastián, Sebastian, que lo ve parte e pão de vida para nossa meinta. that is going to break the bread of life for Is- us this morning, E sua casa Naomi and his wife Naomi lo vai na traduzir para nós na holandês. is going to translate for us in Dutch. Ja? Happy Sabbath, everyone, once again. Gezegende Sabbat allemaal. I'm glad to be here, Ik ben blij om hier te zijn, as expressed earlier, zoals ik al eerder zei. and I pray that I can get to know you more personally, as I see new faces, of course. En ik hoop dat ik kans mag hebben om jullie allemaal persoonlijk beter te leren kennen. Now,
We will go deep into the Bible. We zullen diep in de Bijbel gaan. You need a Bible. U heeft een Bijbel nodig. This is not a sermon that you can watch Dit is En- niet zomaar een preek dat u gewoon kan. and not searching the Kijken. Bible and yet understand. You won't be able to understand. En dat u niet in de Bijbel meeleest, want dan zult u het niet begrijpen. So, because I believe that you want to understand, so you need your Bible with you. Dus we hebben onze Bijbels nodig. Next is that how are we, how would you say that? How do you think God can give us the white robes He promises in the Scripture? Hoe denkt u dat God ons de belofte kan geven die Hij in zijn woord heeft? Another expression for white garment is wedding garment in the Eh, Bible. Het gaat over de witte klederen. Witte klederen worden ook wel bruiloftsklederen genoemd. And the only way in this aspect is to be able to deny ourselves when hearing the two-edged sword coming out of his mouth. Ja, en we kunnen alleen dingen onderscheiden als we het tweesnijdende scherpe zwaard hebben. If we don't, Als we die niet hebben, if we resist God's Holy Spirit, of we Gods Heilige Geest weerstaan, and we say, yes, I know the Bible says so, but I think different, en we zeggen, ja, de Bijbel zegt het wel, maar ik denk, da. we won't have white garments. We will have filthy garments. Dan zullen we geen witte klederen hebben, maar vieze klederen. And as a result, what did the king say to the friend that didn't have wedding garments? En wat zei de koning in de gelijkenis tegen diegene die vuile klederen aan had? He will say to us, friend, how are you here without wedding garment? Toen zegt hij, vriend, hoe zijt gij hier gekomen zonder bruiloftskleed? He was speechless. En hij werd sprakeloos. So we are not, according to the scriptures, we are not to resist God's Holy Spirit when He is bringing the word, especially on the Sabbath day. Dus volgens de schrift moeten we niet de Heilige Geest weerstaan als hij ons dingen laat zien vanuit zijn woord, bijzonder op de Sabbatdag. Sometimes it could be hard. Sometimes it could be hard. Soms kan dat best wel moeilijk zijn, But that's where self-denial comes in. maar dat is waar zelfverloochening begint. Now, before we go into the Bible, I would like to claim a promise. In John 16:13, Voordat we beginnen, willen we eerst een belofte lezen in Johannes 16, vers I 13. need the Holy Spirit. Ik heb ook de Heilige Geest nodig. John 16:13, the Bible says, In Johannes 16, vers 13 zegt de Bijbel, howbeit, when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you into all truth, for He shall not speak of Himself, but whatsoever He shall hear, that shall He speak, and He will show you things to come. de geest van de waarheid zal jullie, wanneer hij komt, de weg wijzen naar de volle waarheid. Hij zal niet namens zichzelf spreken, maar hij zal zeggen wat hij hoort en jullie bekendmaken wat komen gaat. The Spirit of God is the Spirit of truth. De geest van God is de geest der waarheid. To how much truth He's going to lead us. En naar hoeveel waarheid gaat hij ons leiden? It doesn't say to some truth, it says to all Er truth. staat niet enige waarheid, er staat alle waarheid. And then He's going to show us things to come. En hij zal ons de toekomst verkondigen. What are things to come? Ja, dus toekomende dingen. That He's going to show us Bible prophecy. Dat is Bijbelse profetie. Now, the Bible also is the agency that God uses for sanctification of character. De Bijbel wordt ook gebruikt om ons karakter te heiligen. So the more you study, the more you are sanctified. Dus hoe meer je studeert, hoe meer zul je geheiligd worden. The more you commune with God in the Bible, the more you grow spiritually. En hoe meer je communiceert met de Heer in Bijbelstudie, hoe sterker zul je groeien. And so, what Jesus said, now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Daarom zei Jezus, u bent nu rein door het woord wat ik tot u heb gesproken. I would like to have another word of prayer if you don't mind. Laten we bidden. Father in heaven,
Vader in de hemel, Lord, we need your Holy Spirit Heer, wij to, hebben uw Heilige Geest nodig to teach your word, om uw woord bekend te maken. as we men are incapable of doing it. Want wij zelf kunnen dat We niet. humble ourselves before thee, Wij vernederen ons onder uw hand. claiming these promises from the word, En we willen aanspraak maken op deze belofte uit uw woord. that you will grant us, Lord, the understanding Dat u ons het begrip mag schenken. and the Holy Ghost by faith. En de Heilige Geest door het In geloof. Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Our main text this morning is Revelation chapter 2, verse 1. De hoofdtekst waar we naar gaan kijken vanmorgen is gevonden in Openbaring 2 vers 1. We will study part of the verse. We zullen een deel van dit vers bestuderen. Revelation chapter 2, verse 1, the Bible says, Openbaring 2 vers 1. Unto the angel of the church of Ephesus write these things, saith he that has the 7 stars in his right hand, who walketh in the midst of the 7 golden candlesticks. Schrijf aan de engel van de gemeente in Efeze. Dit zegt hij die de 7 sterren in zijn rechterhand houdt en zich tussen de 7 gouden kandelaars beweegt. Now, first of all, we want to study the expression, what does it mean that he holdeth the 7 stars in his right hand? Wat betekent deze uitdrukking, hij houdt de 7 sterren in zijn hand? Now, these expressions, or each of these words in this sentence, are not to be taken for granted. Al deze woorden moeten we niet zomaar vanzelfsprekend nemen. What are these 7 stars that he has in his right hand? Wat zijn die 7 sterren die hij in zijn hand heeft? It says, Revelation 1:20, In Openbaring 1 vers 20 the mystery of the 7 stars, which thou sawest in my right hand, wordt dit uitgelegd. Dit is de betekenis van de 7 sterren die je in mijn rechterhand zag. and the 7 golden candlesticks. En van de 7 gouden kandelaars. The 7 stars are the angels of the 7 churches, and the 7 candlesticks which thou sawest are the 7 churches. De 7 sterren zijn de engelen van de 7 gemeenten. En de 7 kandelaars zijn de 7 gemeenten zelf. What are the 7 stars? Dus wat zijn die 7 They are sterren? the angels of the 7 churches. Dat zijn de engelen van de 7 gemeenten. Now, an angel in the Bible is talking about a messenger and a message. En het woord engel gaat over een boodschap met een boodschapper met een boodschap. Now, we won't go there, but there is in Galatians 4:14, U Where- kunt dat vinden in Galaten 4 vers 14 Where Paul- voor degene die aantekeningen where maken. Paul was received as an angel of God, even as Christ Jesus. Waar Paulus aanvaard wordt als een engel Gods. Apostle Paul was no angel, Maar de apostel Paulus was geen engel. but he was a messenger of God Maar with hij, a message. maar hij was wel een boodschapper van God met een boodschap. So an angel in the Bible means a messenger and a message. Dus een engel in de Bijbel kan ook een boodschapper aanduiden met een boodschap. So these 7 stars are the leaders of the 7 churches. En deze 7 sterren, dat zijn de leiders van de 7 gemeenten. Right now, what does it mean that he holdeth these 7 stars, or these leaders of the 7 churches, in Jesus' right hand? Wat betekent het dan dat deze 7 leiders, dat die in de hand van Jezus worden gehouden? In Psalms 119, In Psalm 119, Psalms 119, verse 117. Psalm 119, Psalms 119, verse 117. en vers 117. Dus Psalm 119, vers 117. Notice very carefully. The Bible says, De Bijbel zegt, Hold thou me up, and I shall be safe, and I will have respect unto thy statutes continually. sta mij bij, want u bent mijn redding. Altijd houd ik uw wetten voor ogen. Now, it means that the Lord will hold up in continual obedience to his 10 commandments the leaders of these 7 churches.
Dus de Heer zal hun ondersteunen om gehoorzaam te blijven aan Hem. Now, we're going to see in Psalms chapter 66. In Psalm 66, Psalm 66, verses 9 and 10. en vers 9 en 10. The Psalm Bible says, 66, vers 9 en 10. Which holdeth our soul in life, and suffereth not our feet to be moved. Hij heeft ons het leven gegeven en onze voeten voor struikelen behoed. For thou, O God, hast proved us, thou hast tried us, as silver is tried. U hebt ons beproefd, o God, ons gezuiverd als zilver. So, in other words, the Lord refines his people and his leaders of these 7 churches in trial. Dus met andere woorden, de leiders van de gemeente worden gezuiverd als zilver door beproeving. And suffers not their feet to be moved. En tegelijkertijd zorgt hij ervoor dat hun voeten niet struikelen. Now, moved from what? Niet struikelen van wat? Psalms 119, Als we teruggaan naar Psalm 119, verse 59. vers 59. Are you there? Bent u daar? Psalm Psalms 119, 119, verse 59. vers 59. The Bible says, De Bijbel zegt, And I thought on my ways, and turned my feet unto thy testimonies. in het Nederlands is het vers 60. Ik haast mij en aarzel niet mij te houden aan uw geboden. Now, God will not suffer the leaders that he holds in his right hand their feet to be moved from his testimonies. Dus God die zorgt ervoor dat de leiders van de gemeente niet zullen struikelen van zijn getuigenissen, van zijn geboden. Which is talking about the 2 tables of stone and the testimony of Jesus Christ, the spirit of prophecy. En dat gaat over de 2 stenen tafelen, de 10 geboden, maar ook van de getuigenissen van de geest der profetie. Now, in Psalms 56, In Psalm 56, Psalms chapter 56, Psalm 56, verse 13, vers 13, the Bible says, daar zegt de Bijbel, For thou hast delivered my soul from death, will not thou deliver my feet from falling, that I may walk before God in the light of the living? in Nederlands is het vers 14, U hebt mijn leven aan de dood ontrukt, mijn voet voor struikelen behoed. Nu kan ik wandelen onder Gods hoede in het licht van het leven. What does the Bible say? Dus wat zegt de Bijbel? He will not deliver the feet of his leaders of the 7 churches into falling. Hij zal uw voet voor struikelen behoeden. Now, falling into what? En het vallen in wat? In Luke chapter 8. In Lucas 8. Falling into what? Vallen voor wat? Luke chapter 8, verse 13. In Lucas 8, vers 13. The Bible says, Daar zegt de Bijbel. They on the rock are they which then hear, receive the word with joy, and these have no root, which for a while believe, and in time of temptation fall away. Het staat op de rotsachtige bodem, dat zijn zij die het woord vol vreugde aannemen, wanneer ze het horen. Maar het schiet geen wortel. Voor het moment geloven ze, maar als ze op de proef worden gesteld, worden ze afvallig. So it means that God will not suffer the feet of the leaders of these 7 churches to fall into temptation. Dus dat hij die leiders voor verzoeking, voor beproeving zal bewaren. So he holds
the 7 churches or the 7 stars Dus deze 7 gemeentes, deze 7 sterren, in his right hand. houdt hij in zijn rechterhand. Now, what does it mean, his right hand? Wat betekent dat hij dat houdt in zijn rechterhand? We know now what it means when he holdeth the 7 stars. We weten nu wat het betekent dat hij ze vasthoudt. But what does it mean? What does his right hand mean? Maar waarom de rechterhand? In Isaiah 41:10. In Jesaja, Isaiah chapter 41, verse 10. Jesaja 41 vers 10. The Bible says, De Bijbel zegt, Fear thou not, for I am with thee. wees niet bang, want ik ben bij je. Be not dismayed, for I am thy God. Vrees niet, want ik ben je God. I will strengthen thee, Jay. Ik zal je sterken. I will help thee, Jay. Ik zal je helpen. I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Je steunen met mijn bevrijdende rechterhand. So what In het- does his right hand mean? In het Engels staat met de rechterhand van mijn gerechtigheid. It means righteousness. Dus die rechterhand staat voor gerechtigheid. Now, so he holdeth them in righteousness. But Dus- what is righteousness? Hij houdt ze dus in gerechtigheid vast. In Romans, Maar wat is gerechtigheid dan? Romans chapter 8. In Romeinen 8, Romans chapter 8, verse 34. vers 34. Romeinen 8, vers 34. Notice, let us read very carefully. Laten we het samen nauwkeurig lezen. The Bible says, Who is he that condemneth? Staat, wie zal hen veroordelen? It is Christ that died, yea, rather, that is risen again, who is even at the right hand of God, who also maketh intercession for us. Christus Jezus die gestorven is, meer nog, die is opgewekt, zit aan de rechterhand van God en pleit voor ons. So his right hand means that he makes intercession for his 7 churches in the sanctuary above. Dus het betekent ook dat hij pleit voor zijn gemeenten in het hemels heiligdom. So he holds his churches, Dus hij houdt zijn gemeenten but he holds them in righteousness, in gerechtigheid, not in sin. niet in zonde. We are not saved in sin. Want we zijn niet veilig in de zonde. We are saved in Jesus' righteousness. We worden gered in de gerechtigheid van Christus. Now, notice very carefully in Revelation chapter 2, verse 1. Even teruggaande naar Openbaring 2 vers 1. Unto the angel of the churches of Ephesus write these things, saith he, that Schrijf. holdeth the 7 stars in his right hand. Dus schrijf aan de engel van de gemeente in Efeze, dit zegt hij, die de 7 sterren in zijn rechterhand houdt en zich tussen de 7 gouden kandelaars beweegt. So we know now what the expression holdeth means. Dus we weten wat het betekent om vast te houden. We know now what the 7 stars are. We weten wat de 7 sterren zijn. We know now what their right hand is. We weten wat de rechterhand betekent. But now notice very carefully that it says, Maar er staat hier, who walketh in the midst of the 7 golden candlesticks. die te midden van de 7 gouden kandelaars wandelt of zich beweegt. Now that is not a simple thing. En dat is niet zomaar iets. Notice, let's see here. Let's see here. Now, these 7 golden candlesticks is in the holy place department of the sanctuary. We weten dat de gouden kandelaars dat die in het heilige staan van het heiligdom. So we have now that the 7 stars are the leaders of the 7 churches. Dus de 7 sterren zijn de leiders van de gemeente. And what are then the 7 golden candlesticks? En wat zijn die 7 gouden kandelaars dan? Obviously, we saw the answer in Revelation 1:20. Het antwoord hebben we gezien in Openbaring 1 vers 20. And the 7 candlesticks
which thou sawest are the 7 churches. De 7 kandelaars zijn de 7 gemeenten zelf. All right. Now, so Revelation 2:1 says, he that walketh in the midst of the 7 golden candlesticks, or in the midst of the 7 churches. En dus diegene die zich beweegt tussen die 7 gouden kandelaars, die beweegt zich dus te midden van de 7 gemeenten. The question is, why is he walking in the midst of the churches? Waarom wandelt hij te midden van de gemeente? What's the reason? Wat is de reden daarvoor? What is he trying to do? Wat probeert hij daar te doen? Notice very carefully in Deuteronomy chapter 23. In Deuteronomium 23, Deuteronomy chapter 23. Deuteronomium 23, Deuteronomy chapter 23, Deuteronomium 23, verse 14. vers 14. What is the reason that he is walking in the midst of the 7 golden candlesticks, or in the midst of the churches? Waarom wandelt hij te midden van de gouden kandelaars of te midden van de gemeente? Now, that is not in the 7 churches, of course, that is in the 7 churches, but we have to take it personally. He is walking in the midst of this church right here. Maar laten we het eens heel persoonlijk nemen. Hij wandelt hier te midden van ons. What's the reason? Waarom? Verse 14. Vers 14. The Bible says, for the Lord thy God walketh in the midst of thy camp. Vers 15 in het Nederlands. Want de Heer uw God is tijdens zo'n veldtocht in uw midden om u te beschermen. To deliver thee and to give up thine enemies before thee. Therefore shall thy camp be holy, that he sees no unclean thing in thee, and turn away from thee. En u te laten zegevieren over uw vijand. Daarom moet u het kamp rein houden, opdat hij niets onbetamelijks bij u aantreft en hij zich niet van u afkeert. So what's the reason for him to walk in the midst of the 7 churches? Dus waarom wandelt hij te midden van de 7 gemeenten? To deliver his church from her enemies. Om de gemeente van zijn vijanden te redden. And to drive them out from before us. En voor hen uit te drijven. Now, what else does it mean that he walks in the midst of the 7 churches? Wat betekent het nog meer dat hij wandelt te midden van de 7 gemeenten? Let's see in Genesis chapter 3. In Genesis 3. Genesis chapter 3. Genesis 3. Verse 8. Vers 8. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. Toen de mens en zijn vrouw de Heer God in de koelte van de avondwind door de tuin hoorden wandelen. Does a voice walk? Wandelt een stem? What is this expression trying to mean? Wat betekent deze uitdrukking eigenlijk? God's voice walking in the cool of the day. Gods stem wandelt daar in de koelte. Now, does a voice walk? Wandelt een stem? A voice doesn't walk. Een stem wandelt niet So zomaar. what is he trying to say? Dus wat wil hij hier zeggen? Genesis chapter 5. Genesis 5. Genesis chapter 5, verses 22 and 24. The Bible says, Dus Genesis 5 vers 22 and 24. vers 22 en 24. And Enoch walked with God. And Enoch walked with God. Ja, dus hier staat er, na de geboorte van Methuselah leefde Henoch nog 300 jaar in verbondenheid met God. In het Engels staat, hij wandelde met God. Verse 24. Vers 24. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Dus Henoch wandelde met God en op een dag was hij er niet meer doordat God hem wegnam. So how did Enoch walk with God? Dus hoe wandelde hij met God? By which
we can understand that the voice of the Lord walks. Dus hoe kunnen we deze uitdrukking begrijpen dat de stem wandelde? Which will give us an understanding of the walking of Jesus in the midst of the 7 churches in the sanctuary. Waardoor we ook begrijpen hoe de Heer wandelt te midden van zijn gemeente. Enoch walked with God by prayer Dus Henoch wandelde met God door gebed and by having conversation with God. en doordat hij gesprek had met God. That's how he walked with God. Zo wandelde hij met hem. So the Lord, by walking in the midst of the 7 golden candlesticks, Dus door te wandelen te midden van deze gouden kandelaars, means that he wants to have conversation, relationship with his churches. wil hij daarmee zeggen, ik wil graag een relatie met mijn gemeente. And also, he wants his church to walk with him. En hij wil ook dat zijn gemeente met hem wandelt. Look again, how he wants his church to walk with him. In what way? Hoe zou zijn gemeente dan met hem moeten wandelen? In Revelation chapter 3. In Openbaring 3. Revelation chapter 3, Openbaring 3, verse 4. vers 4. How he wants his church to walk with him. Hoe moeten we met hem wandelen? Let's see what the conditions are. He Laten puts the we- conditions. Laten we kijken naar de voorwaarden. Many times, unbelieving human beings dare to put the conditions in the gospel. Vaker dan willen wij mensen de voorwaarden uitmaken. No. He puts the conditions. Maar in het evangelie zet hij de voorwaarden. If we put the conditions, we go nowhere. Want als wij de voorwaarden moeten zetten, dan gaan we nergens naar heen. He is the owner of heaven. He is the one giving the gift, not we. Want hij is de bezitter des hemels en hij bepaalt. So because he is the giver, so he puts the conditions. Want hij is de gever en daarom stelt hij de voorwaarden. Revelation chapter 3, verse 4. The Bible says Openbaring 3 vers 4. how he wants his church to walk with him. Hoe wil hij dat zijn gemeente met hem wandelt? Thou hast a few names, even in Sardis, which have not defiled their garments, Maar enkelen in Sardes hebben hun kleren schoongehouden. and they shall walk with me in white, for they are worthy. Er staat in het Engels, ze zullen met mij wandelen in het wit gekleed, want ze verdienen het. Now, the Lord wants his church to walk with him in white garments. Dus de Heer wil dat we in witte gewaden met hem wandelen. In the Bible, another expression for white garments is wedding garments. Een andere uitdrukking voor wit kleed is bruiloftskleed So in de Bijbel. no white garments means that we will be taken out from the wedding feast into outer darkness. Ja, als we geen bruiloftskleed aan hebben, dan worden we in de buitenste duisternis geworpen, staat er. Okay, so that means that the church needs to put on white garments to walk with Jesus in the sanctuary. Dat betekent dat de gemeente witte gewaden moet aantrekken om met Jezus te wandelen in het heiligdom. And the question is how the church puts on these white garments. En hoe moeten we dan deze witte klederen aantrekken? Now, what garments naturally we have as a church? Wat van kleding hebben wij dan van nature aan? In Zechariah chapter 3. In Zacharia 3, Are you there? bent u daar? Zechariah Zechariah. chapter 3. Zacharia 3. In the near future, you'll be able to find the books faster. In de nabije toekomst dan leren we om de versen sneller te vinden. All right? Zechariah chapter 3, verse 3. Zacharia 3, vers 3. Now, what garments do we have naturally? Welke klederen hebben wij van nature? The Bible says, Now Joshua was clothed with filthy garments and he stood before the angel. Nu was Jozua in vuile kleren voor de engel verschenen. Verse 4, And he answered and spake unto those that stood before him, saying, Take away the filthy garments from him. And unto him he said, Behold, I have caused thine iniquity to pass from thee, and I will clothe thee with a change of raiment. Ja, deze vers 4.
Deze zei tegen diegenen die voor hem stonden, trek hem die vuile kleren uit. En tegen Jozua zei hij, hierbij reinig ik je van alle schuld en kleed ik je in een feestelijk gewaad. Now, what are our garments so far? Dus wat zijn onze kleren? Wat is onze toestand? Filthy, right? Vuile kleren, Okay, niet waar? so we are not to have so much self-dignity, we are supposed to have humility. Dus we hoeven niet zo trots te zijn daarop. Wij kunnen liever een nederigere houding aannemen. Yeah, Zechariah the priest is a symbol of the church. Zechariah, oh Joshua, sorry. Jozua is dus een symbool voor de gemeente. Now, he has filthy garments. En hij heeft vuile kleren aan. What is the angel saying? En wat zegt die engel hier? Very important to understand. Heel belangrijk om te begrijpen. If we make a small change, we have new theology. We hebben nu nieuwe theologie. If we make a small change in the text. Als we een kleine verandering maken in de tekst. Have you seen a picture before that went around all over the world? Heeft u een foto gezien die over de hele wereld is gegaan? Of Joshua the priest and the angel behind him. Van Jozua als priester en de engel die achter hem staat. He having filthy garments. En hij heeft vuile kleren aan. And the angel putting the white garments on the filthy garments. En die engel die kleren daaroverheen trekt. Hebben jullie deze foto gezien? That's new theology. Dat is nieuwe And theologie. that comes from Rome. Dat komt van Rome. It's not our message. Dat is niet onze That boodschap. comes from Rome because it means you are saved in sin. Want het betekent dat je gered wordt in je zonde. And that is the new theology that Rome gave to the Protestant world and is now coming into our churches. Dat is de nieuwe theologie die door Rome en nu ook in andere kerken wordt aangenomen. What did the angel say? Maar wat zei die engel hier nou eigenlijk? I will clothe you with a change of raiment. You need a change of garments. Hij zei, trek hem die vuile kleren uit. You need a change of garments. The church needs a change of garments. Je hebt andere kleren nodig. Feestkleren. All right. Now, let's see. Let's see. How does the church get this change of raiment? Dus er moet een verandering van kleding plaatsvinden. En hoe krijgen we dat? What do we have to do? Wat moeten we daarvoor doen? Remember, we are talking about how the church can put on white garments. Dus we hebben het erover, hoe krijgen we deze witte gewaden als gemeente? Let's see, how do we do that? Hoe gaat dat? In Genesis chapter 25. In Genesis 25. Genesis chapter 35. Genesis 35. How does the church put on white garments? Hoe doet de gemeente deze witte kleding nou aan? And get rid of these filthy garments that we have on. En hoe doen we die vuile kleren uit? Genesis chapter 35 verse 2. Genesis 35 vers 2. The Bible says. De Bijbel zegt. Then Jacob said unto his household. Notice, please let us read very carefully. Laten we het nauwkeurig samen lezen. Then Jacob said unto his household and to all that were with him. Toen zei Jacob tegen zijn familieleden en tegen alle anderen die bij hem waren. Put away the strange gods. Doe de vreemde goden die jullie hebben weg. That are among you and be clean and change your garments. Reinig je en trek schone kleren aan. Now, what is related to the change of garments or change of raiment? Dus wat heeft hier nou te maken met die verandering van Is kleding? connected to putting away strange gods. Het wordt verbonden met het wegdoen van vreemde goden. Okay? Now, what are these strange gods? En wat zijn die vreemde goden dan? Verse 4. Vers 4. And they gave unto Jacob all the strange gods. What are these? Which were in their hand, and all the earrings which were in their ears. And Jacob hid them under the oak, which was by Shechem.
En wat waren die afgoden nou? In vers 4 staat, ze gaven Jacob alle afgodsbeelden die ze in hun bezit hadden en ook hun oorringen. En Jacob begroef alles onder de terebint bij Sichem. What was the strange gods according to Jacob? Dus wat waren die vreemde goden? Jewelry. Volgens wat die Jacob zei? Jewelry. Juwelen, oorringen. So according to the Bible, the wearing of jewelry is idolatry. Dus volgens de Bijbel is het dragen van juwelen is So- afgoderij, hoort bij het dienen van vreemde goden. So the wearing of jewelry is trespassing the first commandment. Dus het is een overtreding van het eerste gebod. Gij zult geen vreemde goden voor mijn aangezicht. Thou shalt not have other gods, Ja, gij zult geen andere goden. or thou shalt not have a strange gods jewelry before me. Of geen vreemde goden, oorringen voor mijn aangezicht hebben. Now, what does the Bible say in regard to us speaking on other gods or idolatry? Wat zegt de Bijbel dan over deze afgoderij? In Exodus chapter 23, In Exodus 23. Exodus chapter 23, verse 13. Exodus 23, vers 13. And in all things that I have said unto you, be circumspect, and make no mention of the name of other gods, neither let it be heard out of thy mouth. Houd je verre van alles waarvoor ik jullie heb gewaarschuwd. Roep geen andere goden aan. Laat hun naam niet over je lippen komen. So what are you not to talk to or to talk about? Dus waarover moeten we het niet hebben? We are not supposed to talk about other gods or strange gods, Niet over vreemde goden, andere goden. which means we are not to talk about how we love worldly clothing. Dus hoe we wereldse kleding lief hebben. We are not to talk about, how we love expensive cars. Over dure auto's. Expensive, unnecessary cars. Dure, onnodige auto's. We are not supposed to talk about how much we love luxurious houses and properties. Hoeveel we houden van luxe en huizen. And any other God around about you. En welke andere goden ook in ons leven mogen zijn. Let it not be heard out of your mouth. Laat het niet gehoord, laat het niet over uw lippen komen. This is how the church gets white garments on. Dit is hoe de gemeente witte kleding aantrekt. As the Lord walks in the midst of the 7 golden candlesticks, Terwijl de Heer wandelt te midden van de 7 gouden kandelaren. He wants His 7 churches to walk along with Him in white garments. Wil hij ook dat zijn gemeente met hem wandelen in witte gewaden. And we have to put away the strange gods from among us En de vreemde goden moeten we uit ons midden wegdoen. to get the white garments. Dat we deze witte kleding mogen krijgen. The Lord's invitation this morning De uitnodiging van de Heer vanmorgen is in love, not in condemnation. is in liefde en niet veroordeling. He wants us to put away the strange gods from among us so He can give us the white garments, which is righteousness by faith. Hij wil dat wij de vreemde goden wegdoen, zodat wij de witte gewaden die de gerechtigheid van Christus voorstelt, dat we die mogen ontvangen. Are we willing? Zijn wij gewillig How daartoe? many say, Lord, I'm willing? Hoeveel zeggen, Heer, ik ben gewillig? Praise the Lord. Prijs de Heer. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, Lord, we thank you for your word, Heer, wij danken u voor uw woord. because it's a two-edged sword coming out of your mouth, according to Revelation 1. Het is een tweesnijdend scherp zwaard wat uit uw mond komt volgens Openbaring 1. Oh Lord, we ask you Heer, wij vragen u that you show us the love that is in your word,
ons de liefde laat zien die in uw woord is. That is not to condemn and hate, Heer, die niet wil veroordelen, but it is to uplift those that are honest in heart. maar om diegenen op te heffen die eerlijk zijn van hart. To show the pathway we should walk on. Om ons het pad te wijzen waarop we zullen gaan. Oh, Father, we ask you that you help us heed the invitation Heer, wij vragen u dat wij de uitnodiging mogen aanvaarden. to walk with thee in white garments of Om- salvation. Om met u te wandelen in witte klederen des heils. Father, thank you so much for feeding us this morning. Vader, dank u dat u ons gevoed heeft vanmorgen. In Jesus' name and for his sake. We bidden dat in Jezus' naam. Amen. Amen. Me quiero agradecer, pastor, por un tremendo mensaje. Amén. Tremendo camino, ¿no, hermana? ¿Ya? ¿Me entiende? Amén y fuerte. Amén. I want to thank the Lord for this great message. Yeah. Nós vamos passar agora para nós parte de ofrenda. Me quero chamar diácono andilante e a praise team. Yes, now we're going to collect the offerings, and I want to ask the deacons to come forward and also the praise team. Oh, malu, ikaw po special. Lagi ba yun kasi mo? Anto ba da kante después? De ofrenda ore. Sorry, ito is medyo constructor. We will be singing hymnal 99, 99, Dios lo cuida pavo, as our offering song. No desmaya que pasa, Dios lo cuida pavo. Baudi su ala de amor que da, Dios lo cuida pavo. Dios lo cuida pavo. Tur dia vai, tur ora vai, Él lo cuida pavo. Dios lo cuida pavo. Den turbo lucha y encuentro, Dios lo cuida pavo. Ora peligrar por allá, Dios lo cuida pavo. Dios lo cuida pavo. Tur diga vai, tur ora vai, Él lo cuida pavo. Dios lo cuida pavo. No urmester, Él lo provee. Dios lo cuida pavo. Nada bo pide lo no ninga. Dios lo cuida pavo. Dios lo cuida pavo. Tu día vai, tu hora vai, Él lo cuida pavo. Dios lo cuida pavo. No importa que vos prueba, Dios lo cuida pavo. Inclinar y valle tur cansa, Dios lo cuida pavo. Dios lo cuida pavo. Tu día vai, tu hora vai, Él lo cuida
Vamos a cabeza para nos hacer una palabra de oración. Let's pray. Let's bow our heads. Tata Celestial, Heavenly Father, dank je para nos cuidador. thank you for being our protector. Beniciona e ofrenda aqui, Bless these offerings para se lo guardo usar para boa obra. so that they can be used for your work. Tata Santo, permiti Heavenly Father, permit que nos vida nang that in our lives abo nos ta reflect na outro nang. we reflect you to others. Permiti também, Tata Santo, Permit also, Heavenly Father, que tabo te sun que ta provee para nós. that you are the one who's providing for us. Nós agradecemos de internos coração para turcos. We want to thank you with our whole hearts, our whole heart. Essa aqui dá nós ta pedido, não para sombra nós ta digno. And we ask this not because we are worthy, Sino para lo qual que hasi na cruz de Calvário e redimir nos cada but because of what you've done for us on the cross on Calvary. Nendo o nome de o Cristo Jesus. In Jesus' name, amen. Amém. Yes, I want to ask you to stand together with us because we're going to sing our closing hymnal, and that is 593. Nos sabay canta nos himno de clausura cuarta 593. Den e tempo war. Den tempo agora, nos times terdi un Salvador, manera Cristo sea sigur, o sea sigur, dita ancra, a ribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda. Eso está fiel, o sea sigur, o sea sigur, o sea sigur, o sea sigur, dita ancla, a ribero ca fiel, den tempo agora, bomes de Bible, den tempo agora, no está por nada, o sea sigur, o sea sigur, dita ancla, a ribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda, eso está fiel, o sea sigur, o sea sigur, o sea sigur, o sea sigur, dita ancla, a ribero ca fiel, den tempo agora, mi tenho un Salvador, den tempo agora, mi tenho un ancar, mi ta sigur, masha sigur, mi ta ancra, a ribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda, eso está fiel, o sea seguro, o sea seguro, o sea seguro, o sea seguro, dita ancla, a ribero ca fiel. Nos quero agradecer por este tempo tremendo alabança na Jesus. Prometo que nós vai castar, me tem algum anúncio na chiquito. I have a couple of announcements before we leave this place. Outro semana, sábado, Next week, Sabbath, nós está abrindo trove. we will be open once again. Me tem invitado você toda trove. I want to invite each and every one of you again. Pero não vimos só. But don't come alone. Vim com ele mais cerca Bring junto someone comigo. else together with you.
Nós tem predicador hopi outro simang. And next week we have a young preacher. E tini 5 anos só. He's only 15 years old. Pero Romana lo vai no nota. But you will notice Ore abi su boca. when he opens his mouth, Espírito Santo te sungo da papia. it's the Holy Spirit who's speaking through him. Me queria invitar meu irmão Argenis dilante. I want to invite my brother E Argenis também tem anúncio chiquito para Romana. because he also has a short announcement. Zie, en nu zit erbij over die evangelismo. So the announcement is about the evangelism Pero prometo activity. evangelismo. But before this activity, Mi que pasa arriba lo que con nuestro hermano Sebastián a predicar. I want to go through what our preacher Sebastian, Essa aqui te place que preached estava about, dando referência DJ, right? because this is the picture that he was telling about in his sermon. Essa aqui te place que nós te mira em diferente PowerPoints dan te kom voor. This is the picture that we can see on different PowerPoint presentations. En de manier om avisa eigenlijk het un sistema de presentar evangelio de una forma erróneo. And like the preacher said, this is the wrong way of representing what the Bible says Evangelio. about A the justiça de Cristo. about the justice of Guys, Christ. di como so aqui na nós te mira que o pecador, o suede caso aqui, Because here we see the sinner tem su panha sushi bisti. has his filthy clothes on. Anto ribe panha sushi And e on- panha blanco de justiça te guardo pone. And on top of this filthy clothes, the garment of righteousness Say not the will biblical. be put upon. And this is not biblical. Okay? Pastor Jesus tá quite panha sushi. Because what Jesus does is he takes Anto away eta the filthy bisti a panha garment de justiça and blanco. he gives you, he dresses you with the Dus garment met andere of woorden, justice. Dios no te salva nenhum ende den su pica. God will not save anyone in their Eta sin quite pica, because he takes away the cubre sin nós com su justiça. and he covers us with his Anto para nós righteousness. conseguir viva den su justiça. And so that we can continue living in his righteousness. Dus, ora vou mire foto aqui, So when you see this picture, this illustration, quem que presente, whoever is presenting ala this, sua atenção. you can Ala sua atenção. Yeah. Dus, ja, alerte, warne, you can warn them, you can juist. tell them Okay? about Bom, how it's supposed to be. anúncio de evangelismo, The announcement about evangelism também vira com cada sábado, is every Sabbath. com nós também está físico aqui dentro do gebouw aqui, So every Sabbath, when we're here in this building, também tem ação de evangelismo para fora do gebouw. it will be together with an activity to go outside and do Dus ora que o evangelism. serviço acaba, So when the service is over, nós também, senhores que come, and when we are done eating and drinking, yes, nós também pone em prática o que nós fazia durante a semana e a sábado. we're going to put into practice what we've learned during the week and also on the Sabbath. Pessoal que ainda não a inscrevi, porque tem link de inscrição para o seminário. There is a link for subscription for the seminary, so the ones who didn't sign up yet Vou acercar a minha persona, can approach me, Jennifer, can approach Steven, Jennifer, Stephen, of minha casa Ana. or my wife, Anna. Então nós mandar o link para você inscrever, We will send you the link for you to subscribe para assim que você participar do seminário. so that you can participate in the seminary. O seminário está, lamentavelmente, na papiamento volledig. The seminary is in Papiamento Dus with no quizás translation. bota líder de uma igreja. So maybe if you're a leader in your church, E no futuro, porque para o seminário não aqui também guardo apresentar dentro da igreja. and sometime in the future you would like for me to give the seminary in the church, your Eu church, vou acercar-me nos atrás, você. you can approach me and we can make plans for that Eu also. vou guardo assim dentro do idioma holandês. So that it can be done Espanhol, in Dutch, Spanish, whatever quizás language you inglês desire. And English. Ok? Dank u, Romana. Thank you. Algo que me quero botar Romana sua atenção riba che, no momento que nós saímos agora aqui, When we e leave dia this que nós lo room, dirigir Romana para passa toma Romana su coi come, the deacons will guide you for you to get some food. pero preferível não queda hopi den e hang pasumrating akibana ti pari mucha nang tahayando les também. Después nós não se hopi bochincha para não por concentrar na mes,
En te door com 3 horas nós temos sali, nós temos ruim op. Dus preferível tomar comida. Se você vai evangelizar com argenis não, vou para guarda, pero se você não vai evangelizar, eu para nós por sali fede gebouw na tempo. So, because there are other people, we have our neighbors that are studying, and they ask us to be as quiet as possible. We would like to ask you to get your food and maybe sit more on that side of the building. Yeah. And for the people that are going to join Argenis, to stay, of course, to join him for the evangelism. And by 3 o'clock, we have to leave the building, so take notice of the time and help out so that everyone can leave at 3 o'clock. Del tempo agora, nos imesteri un Salvador, manera Cristo sea sigur, o sea sigur, dita ancra, arribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda. Eso está fiel, o sea sigur, dita ancra, arribero ca fiel, den tempo agora, bo me stay Bible, den tempo agora, no está por nada, o sea sigur, dita ancra, arribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda, eso está fiel, o sea sigur, dita ancra, arribero ca fiel, den tempo agora, mi tengo un Salvador, den tempo agora, mi tengo un ancar, mi ta sigur, masha sigur, mi ta ancra, arribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda, eso está fiel, o sea sigur, dita ancra, arribero ca fiel, eroca firme, danos Jesús, eso por ayuda, eso está fiel, o sea sigur, dita ancra, arribero